was gewoon echt heel voorbereid. Ja, ik had zo zin in. Maar ik vind het leuk dat hier dat ik heb. Ja, dat tenminste, Dat je ouder dat ik doe zoals dat ouder wordt. Niet dat ik mee zit te leven, dat ik niks heb gedaan met elkaar. Dus 2 jaar geleden heb ik dat gehad. Dat echt niet echt deed, zeg maar. Ja, dat ging gewoon uit de gym. Maar zo leuk. Ik wil wat doen allemaal niet meer zo. Amersfoort Centraal, station Amersfoort Centraal. Eindbestemming van deze trein.